Na weer een reuze stap richting het aanstaande kampioenschap, vuistjeballen en weer door, is de media er weer als de kippen bij om hun wekelijkse clichés uit te braken. Waar bijvoorbeeld het standbeeld voor slot moet komen te staan. Dat bewijst eens te meer dat het kampioenschap in Rotterdam Zuid vooral een kwestie van overpresteren is. Een standbeeld voor slot alleen zou geen recht doen aan de prestaties van al die spelers en andere stafleden. Bij het Kruller-Muller-museum op de Hoge Veluwe zit een van de grootste beeldentuinen van Europa. Wat mij betreft leggen we op Zuid de grootste variant aan. Eentje met louter standbeelden van onze helden. Zomaar een greep uit de aantal gegadigden zijn voor mij de volgende: Hartman voor die tackle op Robbie thuis tegen Ajax. Dilrosun voor die goal tegen Vitesse. Danilo voor zijn goal stijf in de kruising tegen AZ. Maar eigenlijk ook al alleen al vanwege die prodent glimlach. Wellen voor het stoppen van die penalty afgelopen weekend. Bijlo voor het teruggooien van de bal in het veld tegen Twente en omdat hij stevig meezingt met het Legioen. Geertruida voor zijn kopgoal tegen Ajax en de kinderlijke vreugde en vertwijfeling in de seconde daarna. Natuurlijk ook een beeld van Jiménez, juichend voor de F-side. Hanchco in de 16 van zowel die van Feyenoord als de tegenstander. Kukcu voor zijn volledige transformatie naar een dragende sleutelspeler op het middenveld. Pajau voor zijn dansjes. Wat mij betreft krijgt hij een hologram, want dit is iemand die je bewegend op beeld wil hebben. Fortijn Troost eentje als meest fanatieke bankzitter. John de Wolf als sociaal bindmiddel van de groep. Wiever natuurlijk, binnengekomen als een bleu hert. En nu de belichaming van het adagium van Cruijff. Voetbal is simpel, maar simpel voetballen blijkt vaak het moeilijkste wat er is. En dit doet hij vaak met een houding die verraadt dat hij na afloop van een wedstrijd ook nog even helpt met de tribune schoon te maken. Jongens, als we allemaal helpen, zijn we zo klaar. En dan vergeet ik er natuurlijk een heleboel. En ja, aan de poorten van onze beeldtuin staat ook een standbeeld voor slot. Eentje waarbij hij de rest overziet en zag dat het goed was.